Ik ben Wietse Sterk. Ik ben grafisch ontwerper en illustrator. Ik ben zo'n 30. Ik kom eigenlijk oorspronkelijk uit Snits. Ik heb een heel skoft in Grains winnen. Ik had de kunstacademie in Minerva. En daarna wat omzwervingen qua baantjes en al die dingen. En op een gegeven moment het heft in eigen handen om eigenlijk voor mezelf te kunnen maken wat ik graag wil maken. In mijn handschrift, in mijn stijl, in mijn wereld, in mijn dingen die ik mooi vind. Ja, wat is dat? Een combinatie van treien ankerpunten, zoals ik het zelf altijd neem. Dat ben ik eigenlijk later pas achterkomen. Het is een samensmelting van strips, tatoeages en muziek. Dat zijn eigenlijk de drie dingen in mijn leven die me altijd fascineerd hebben. Ik ging naar concerten en toen ik heel liet wie wil ik al heel graag een tatoeage hebben. En ik al heel gauw stripboeken. En ja, dat wie eigenlijk een beetje de dingen werd ik zelf eigenlijk een protte uitkoer helje of zo. Qua fantasie en qua beleving en qua gevoel. En daar wil ik graag iets mee doen. Een van de trouwe Stravelte-fans is de 23-jarige Wietse Sterk uit Ljouwert. Hij helpt de band met het ontwerpen van merchandise en neemt daarmee het stokje oer van Tattoo Rinto die het eerder het artwork voor de band verzorgen. Het shirt voor Stravelte voor de reunies is maar. En wat ik als eerste DNA is eigenlijk het oude logo van Stravelte had ik eigenlijk een beetje restyled in iets moderne jaskestuts, maar wel de kliko met de eegjes erin. Het is altijd vrij stevig, vrij duidelijk. Het zijn vaak clichés. Het zijn dingen uit de tattoo-cultuur, uit de stripcultuur, uit de muziekhoek. En ja, dat werden eigenlijk dat hele duidelijke dingen. En daar hoor ik eigenlijk wel van. Wat ik op zich een heel mooi project vond om voor uitnodigen te worden. Dat was het Frieske Cash-project. En waarbij alle bands en muzikanten op uitnodiging oerzettingen of in ieder geval interpretaties in het Fries maken hebben van nummers van Johnny Cash. En omdat ik zelf aardig in de muziek van Johnny Cash vind ik prachtig. Wie dit natuurlijk het ultieme opdracht om een echte dubbel LP te illustreren en vorm te jan. Dit was de showman Johnny Cash. Dit was eigenlijk het trieste. En aan de binnenkant als de hoezie en klapsjes eigenlijk dat is zijn zonde door nightingt. Dus je zit er letterlijk opsluiten. Ik weet van zoende en het zwakke vlees. Ik houd mijn eigen hier aan onderwijs. Ik ben altijd wacht voor nummer 666. Ik neem voor die de smelle waai. Via het Jailbreak Festival rond de Simmer kwam Wietse in contact met Henk Schiefmacher, de man van het Tattoo Museum in Amsterdam. Maar dat stond deze week net niet mooi. Schiefmacher vroeg Wietse of hij een affiche van dat museum ontwerpen kon. Toen ik dat maken had, vroeg Henk of ik bij hem of in het Tattoo Museum wil komen om te exposeren tijdens de museumnacht en nog een maand daarna is maar. Dus dat wie eventjes weer even schrikken. Ja. Maar ja, schrikken, maar daar best wel blij mee, denk ik. Ja, ik ben heel wies, maar tuurlijk. Alleen wissel voor mij, ik exposeer wel eens vaker. Alleen dit weer een beetje de Champions League qua exposeren voor mij. Dit is voor mij het mooiste plak om te hingen met mijn werk. Ik denk dat dat plak, een van de plakken is waar mijn werk het beste tot zijn jeugd komt. Omdat mensen in dezelfde beeldcultuur zitten. Dus de dingen komen uit de tattoos, uit de strip en uit de muziek. En de mensen die ter omrennen en naar het Tattoo Museum komen, hebben daar ik een raakvlak mee. Hoe kom je daar net? Sterk spul wou ik het eigenlijk eerst noemen. Nee, ik ben er ontzettend blij mee. Het is hier, het is ook een heleboel aandacht voor. Dus we gaan nog een keer in de komende tijd nog wel op een andere manier iets uitpakken hier mee. En ja, wat ik daarvan vind, dat mogen duidelijk zijn. Ik bedoel, wij zijn een vak wat ons van veel symboliek bedient. En die symboliek die sleept meneer Sterk mee in zijn werk in. Dus vandaar dat er een connectie is met dit gebeuren. Er zit ook een beetje een connectie in met een soort van werelden die wij bedienen. De Mexicaanse Chicano-invloeden, er zitten hot rod-invloeden in. Er zitten wat zeemans-invloeden in. Het gaat over blues en over muziek. Dus dat past hier uitstekend. The Devil's Blood.
Deze expositie omslaagt dik 50 zeefdrukken van benamelijk concertposters die het Wietse maken van het Grijnzer poppodium Vera. Dat wij die cd-presentatie wilden doen op de 11e. Ja, ik wil eigenlijk een soort verhaal vertellen in mijn affiches. Wat slacht op een anekdote over de band. Wat gaat door een noemer of over een songtekst. Maar dan mijn interpretatie daarvan. En daar maakt zich een soort verhaaltje bij in mijn holle. Daar maakt zich een soort beeld bij. En dat zeefdruk ik. En dat is dan voor mij mijn manier om uiting te gaan en mensen uit te nodigen voor dat concert. Dan loopt deze expositie tot 1 december. Zullen jullie na 1 december ook contact blijven houden? Nou, ik wil nog wel een keer iets anders doen. Ik zou het ook nog wel eens wat groter willen zien misschien een keer. Of, daar gaan we nog wel over praten met z'n tweeën. Nou is net alleen nog deze expositie iets wat er nog gewoon komt. Heb je iets oors wat er nog gewoon zit te komen vandaag of net? Er is iemand die wil een boek uitbrengen. Die brengt boeken uit op het gebied van tatoeëerders, kunstenaars. Ja, mensen die mooie dingen maken. En die had mij benaderen of ik dat leuk zou vinden. En ja, dat vind ik prachtig. Dus daar zullen we binnenkort daar hoe lezen. En dan komt er misschien wel een Wietse Sterk boek uit. De expositie van Wietse Sterk is morgen en oermorgen nog te zien in het Tattoo Museum in Amsterdam. En als je twijfelt over de oorstomen, dan nog even dit. Zo vier is het net. Als je door de oorsluiting is, dan ben je er gauw mee oorloeren. Ja? Het zit vlak bij Artis, is makkelijk te vinden. Vanuit het station makkelijk te bereiken. Dus ik zou zeggen, je bent van harte welkom. Kom gewoon del en ja, word je hier nog heen en dan kent nog correct heen.